Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Goedemiddag dames en heren, welkom bij Cultuur TV. Mijn naam is Dennis Ruts, terug van weg geweest. Vandaag neem ik u mee naar Rotterdam, de Kruiskade. En daar gaan wij mensen vragen stellen over de stand van zaken in de wereld. Wat ze vinden van het politiegeweld dat de laatste tijd op de televisie te zien is geweest. Met betrekking tot de dame die dus door de politieagent op de grond gegooid werd. Ik wil met u praten over de gang van zaken in Suriname. Wat weten mensen over de situatie in Suriname? De regering is 1 jaar aan de macht. Wat is er van terechtgekomen? We gaan vragen hoe zij hun dag hebben beleefd. Welkom. Ga je mee? Isabi vooral verder asielzoekers is weer reden. Nou ja. Isabi. Die mensen vluchten ook van ergens om naar hier te komen voor Sukuman Boenzani. Maar ze zijn nou bezig aan het debatteren in de Kamer daarover. Dat is niks. Ja. Maar wat voor debat bedoelt u? Het debat ook over asielzoekers en over een Mimoni. Ik ben een gepensioneerde man. Wat wordt er van de politie? Maar... Die politie, weet je kan zeggen die politie haar vrouw, mag niet. Nee. En een zwangere vrouw. Want niemand op de wereld slaat een zwangere vrouw, tenzij je een beest bent. Maar deze mensen zijn, ik weet niet wat er is gebeurd vooraf. Of die vrouw de man ging beschermen. Of die politieagent die zei, je moet wegwezen. En ze gaat niet weg. Dan heb je een probleem. Nee, de vrouw stond gewoon rustig aan de kant te praten met een andere politieagent. Toen kwam er een politieagent met een hond aangelopen. En die heeft er een paar keer gezegd, wegwezen. En die trok haar gewoon in 1 beweging naar de grond. Die vrouw viel. Isabi, Azani. Het is vervelend. Mijn Libya zo mee jaar, maar het is vervelend. Ja. Dit is sinds 71 jaar. Isabi, ik weet niet wat ik erover moet zeggen. Hey, kijk uit jongen. Asa weer. Ja. Isabi. Een patroon voor de vorige keer nu weer. Nu weer, ze hebben eentje ook op de Koolsingel hebben ze ook een keertje een vrouwtje neergetrokken. Omdat die ook er... Bam, bam, weg. Het gebeurt vaker. Utrecht is het ook gebeurd. Ja, op het station in Utrecht is het gebeurd. Ja. Ja, maar dus... Het lijkt of de mentaliteit van de politie hier zo overwaait van Amerika naar hier toe. Ja, het wordt hard. Wordt hard. Wordt hard, maar ook een beetje ongenuanceerd. Maar het wordt hard, maar de mensen worden, de criminaliteit wordt ook hard. Ja, maar mensen reageren natuurlijk op het geweld. Op het geweld. En vroeger hadden we geen internet. Dus alles moest je in de krant lezen. Ja. Maar nu komt alles op beeld en dan wordt het echt vergroot. Ja. En de politie gaat elkaar dekken. Ja. Ja, natuurlijk. De top gaat natuurlijk zijn ondergeschikten moeten ze in bescherming nemen. Ja. Dat gebeurt nu ook trouwens. Mensen die het incident goed praten. Je hebt zelf politieagenten die hier zo zijn. Vooral die Surinaamse jongens, die worden ook flink gediscrimineerd in de politie. Was laatst ook heel wat op televisie. Ja, we hebben laatst met een voormalig politieagent gesproken van Surinaamse afkomst. Die het een en ander vertelde over de situatie bij de politie. En daarin is het een en ander duidelijk gemaakt. Dat interview is ook te zien op Cultuur TV. Ja. En het was best ontluisterend, als ik het mag zeggen. Weet je, soms, kijk,
Ik woon al zo lang hier, ik heb hier gewerkt, maar als ik die dingen kijk wat er momenteel omgaat in de jaren 70 en nu, dan is vooral die Fossie was hier zo, maar nu tegenwoordig is het gewoon rustig. Hier was vroeger gezellig, toch? Ik ben opgegroeid hier zo, kade verderop. Ja, maar je kende die junkies. Ik kende ze. Maar ik liep hier langs en ik bedoel, grote ogen. Ja, Maar het is schoon. Het is schoon. Opgeruimd. Het is schoon. We hebben andere bevolkingsgroep die rotzooi maken hier. Ja. Zo. En dat weet jij ook wie dat is. Zijn. Ja. Maar ze blijven onzichtbaar. Ze blijven onzichtbaar. Ja. Op de een of andere manier. Ik weet niet hoe, maar het gebeurt. Ik ga één ding zeggen. We hebben het over die politieagent, maar ik zeg, ik ben blij dat ik nooit met die gasten in aanraking ben gekomen dat ik hier leef. Ja, ja. Isabi, Ja, wees blij. ik ben iemand die altijd hard heeft gewerkt voor mijn centjes. Ja. Isabi, dus ik vind het jammer, met je eerlijk. Ik hoop niet dat deze man deze dingen ook, is mijn kleinzoon, dat deze man die dingen ook mee gaat maken. En mijn kleinzoon. En mijn gaan mij te kwakken altijd. Ja? Ja. Isabi. Dus mijn kinderen doen het goed. Mijn oma gelijk, alle mij doen. Ik heb 4 kinderen, alle mij doen. Boe. Eentje zit vaak in de offshore, dus het is meestal in Amerika. Dus het heeft me rustig. Ja, maar het is hier ja, in vergelijking met andere landen. Ik bedoel, volgt u een beetje de situatie in Suriname? Oh jezus, hey, daar wil ik over niet praten, man. Nee? Nee, man. Ja, nee, ik dacht ineens van... Ik heb een hekel aan één man, een journalist, een parlementariër. Ja. Dus, met dat gewoon. Amato Cedric van Amson. Ja? Ja, man. Ja? Nee, echt. Maar ik zie dat je er je opwint daarover. Ik luister naar die man van Makaras aan Tapadek. Nou, ik zeg, jongen, wat heeft VAP gedaan? Moet jouw vrouw een kans? Ze zit net een jaar. Ja, ja. Ja. Ze zit net een jaar. Santoki heeft 5 jaar gezeten. Bouters heeft ook 2 keren gezeten. Ja. Laten we kijken, zei ze. Oké. Ik zou graag terug willen gaan. Ja? Ja, Nou ja. maar ik kom naar Takere, daar ga ik helemaal go kosten. Oké. De situatie in Suriname maakt me echt een beetje... Messaria, ik heb ook broers, ik heb broers daar zo. Ja? Ik heb broers en 2 broers daar zo, no? Ja, we zijn nu, ja, precies, we zijn nu een jaar verder. We zijn nu... En wat is er gebeurd in die tussentijd? Wat Van Boek zegt van, ja oké, ik geef ze een pluspunt. Kijk, Mino kan jij vooral op pluspunt dit, hè. Ze zijn bezig. Ze zijn bezig. Ze hebben nog niet alles kunnen tonen wat ze willen doen. Nee, Want ze worden ook tegengewerkt. dat is het principe van oppositie. Hebben. Isabi. Dus, Dus men volgde maar. Hè. En ik zeg, ik ben hier en die mensen zijn daar vooral te mij lokutere mij govendis mijn de osso. Onverzorgd, nanga die soort van. ja, ja. Van Gloria Botche govendis, maar nanga die soort van. Dat mensen ja, vereenzamen. Weet je, en daarmee denk ik, jongen, die mensen hebben zo hard gewerkt. Hoe kunnen die mensen zo achtergelaten? Ik laat awansa misschien last van hun distantie meisje en bij mijn kaster binnen een hondenhok. Hey. Zomaar go vinden, 1 voor 12 go vinden op Ching. In een hondenhok? In een hondenhok. Ze moet van in een hondenhok gaan slapen. Dat kind vraagt om hulp nou. Dan is dan met Lucas aan hier ati broeder. Wat gebeurt er met die mensen die best maar zo jongen? Ai. Ja, ik neem aan dat mensen hun best doen. Ik neem aan dat mensen hun best doen om de vervolging te helpen. Ja, ze gaan er helpen. Ja. Want dat hebben ze gelijk gedaan. Ze hebben volgens mij die van sociale zaken gelijk. Maar het moet wel eerst in beeld worden gebracht. Ja. Maar waarom is er niet een organisatie die dat probeert te voorkomen? Minus ABR
worden die organisaties in Suriname worden ze een beetje gesteund. Krijgen ze ook de volle mandaat van de regering om te zeggen, hé, undo. Dat zou mooi zijn. Ik weet niet of dat zo is. Dat is het. Maar het is als het over geld gaat, is het altijd een probleem. Overstromingen, vliegtuigen kunnen niet landen. Niemand Kijk, heeft het look, de man met een fout, de man concentreren die KLM. Hè. KLM heeft iets gezegd. Ja. Dat ze geen brandstof in Suriname konden tanken, geen kerosine. Is het waar? Sami lezen naar niet. KLM moest die mannen toch betalen. Ja. Ze moesten uitwijken vaak naar een ander land. Nee, KLM moest in Suriname betalen toch voor kerosine, de man op bij toch? Dat ding staat in Waterkant. Ja, staat er, maar dus KLM moest op die partij uitwijken, toch? Wie gaat dat betalen? Ja. Dus dat ding is een... Zijn die verkeersleiders daar zo? KLM moest wie gaat dat betalen? Ja, zijn SLM is gewoon een corrupte dan niet. Is dat, ja? Ja, dus ja, we doen zaken, maar ik ben 2012 gegaan nooit meer om Boebaga. Dat is maar dat. Hé, dat is maar een odi. Je moet even gerust zijn. Nee, naartoe, toepje brada mimi op de rapet. Nee, maar dat is een odi. De man, de lodi nanga ruel. Ja, maar je moet stap dingen. Je zei boy, je moet eten. Dat meen ik voor. Echt waar. Je moet eten. Ai. Uit de woord. Ai, nou je brada op ching. Nee, maar je moet eten. Nou je brada op ching. Worst dan. Dus daarom de mij tijd met imko. Maar mi dan pensioen mi kan go. Dat zeg maar ik heb er geen zin in. En hij army. Maar wat is de grootste reden dat je nog komt? Zeiden mi nog. Hey, kom hier. Zeiden mi nog. Asanina. Mino sabia, ik kan het niet zeggen. Nee. Omdat aan haar niet. Oké. Aan haar. Mi wan goluko mi chibrara, de matak ote je kon kan de trajar mi goluko de ma even man. Was kita Rieri? Adenge. Ja. Chikungunya of zo. Brada manga mi leeftijd mijn vrienden, er zijn vele mensen die gaan en ik heb vele mensen ook verloren die ik go. Dat je allemaal de nakisi of allemaal de dat ze na na zo. Dus alles is zo dat die play een rol aan mij toe. Ja wie. Oké. Maar het is goed. Hey, Hey, maar dank je. Iemand groet dan? no. Abuso. Familieleden? Rotterdam. No. Dankjewel. Dankjewel. Vooral s'avonds, Isabi, dan ben ik cultuur te vieren, dan ben ik voeren naar de TV, de mandaat hier en zo. Isabi, en ons aan mijn vrienden ook toe. Wat is de mooie regels van verkeer als er dan jongen? Ja. Gaat komen. Blijf hopen. Want dat komt goed. Dat is erg. Het is bezig. Ze zijn bezig. En die Surinaamse mensen in Suriname moeten leren om geen pepflessen weg te gooien. Dus je nog een filmpje die met Chimbra voor Afrika van de Master Effector. Helemaal verstopt. Ja, en nu, in Afrika zijn ze nu streng, hè? Ja, laat het ook in Suriname gebeuren, brada. Dus ook in Suriname. Ja. Laten we hopen dat iemand in de regering een lampje gaat branden. Ik ben mijn kwekje nog wat passie wel gelegen. Maar zijn mensen zeep zijn onderdraad. Dankjewel voor het gesprek. Hey, boem, later. Hey. Ja, goedemiddag. We zijn hierbij. Mijn naam is Milton Lopez. Goedemiddag, Milton Lopez. Van Conamor. Van Conamor, goedemiddag. Hey, ik tref jou hier zo op de Kruiskade. Ja. En jij vertelde net heel in het kort heel veel informatie. Laten we beginnen met wat je doet. Wat doe ik? Oh, dat is een hele leuke vraag. Ja. Ik ben een normale gymnastiekdocent, dansdocent, psycholoog, dokter van natuur en nog een paar dingetjes. Ik organiseer ook. Je organiseert ook. En wat organiseer je allemaal? Op dit moment ben ik een club aan het organiseren, Ja. of reorganiseren. Dat wordt Conamor. Wij kennen het nu als LAX. Dat is een club, 24 uur 7, dat mogen we open zijn. Ja. Wat wij daar gaan doen,
samen met de gemeente bijvoorbeeld een soort saus openen vanaf 9 uur 's ochtends tot 4 uur. Dan heb je voor ouderen, boven senioren weet je gezegd, boven de 55, doen wij gratis lessen met de gemeente. En voor kinderen en voor de jeugd tot 18 jaar. Dus overdag tafeltennis, danslessen, jus de boule. Een heleboel activiteiten voor oudere mensen om hen uit hun isolement te krijgen. Oké. Dus dat en ook, we doen educatie, cultuur en sport. Ja? Dus we proberen ook met hen te praten. Wie ben je, waar kom je vandaan enzovoort. En is het een gemeentelijk project of is het iets wat je zelf bedacht hebt? Of is het iets dat ontstaan is uit een samenwerking met de gemeente? Nee, het is niet ontstaan met de samenwerking van de gemeente. Het is iets wat in mij zit. Ik ben een man van liefde. Con amor, daarom zei ik in het begin con amor. Ja, ja. Con amor betekent Met we liefde. are one. Met liefde. En liefde is jij en ik zijn één. Ik moet van jou houden, Ja. net zoveel als ik van mij hou. Ja. Veel mensen begrijpen niet waarom. Vroeger begreep ik ook niet waarom. Maar als ik van iedereen hou, dan moeten we samen bepaalde dingen proberen te organiseren en samen te doen. Mensen kennis geven van wie ze zijn en waarom ze van elkaar moeten houden. En waarom ze het niet achter bijvoorbeeld slordig laat. Wie gaat naar een wc en je plast overal. Dat betekent je houdt niet van jezelf. Die persoon moet kennis krijgen. Je kan hem niet op de tik op zijn hoofd gaan slaan. Want broer, je kan dat niet doen. Broer, laten we zitten. Wie Ja. ben je? En hoe pak je dat aan? Dat was ik je aan het zeggen. Je zit met hem of met een groep van die soort mensen. Je hoeft die dag niet eens met hem te praten. Maar hé broer, we hebben op die en die dag hebben we breakfast. Kom even gratis lekker breakfast eten. Dan gaan we lekker samen zitten. Wie ben je? Of over liefde. Wat is liefde voor jou? Bijvoorbeeld. Ja. Wat is liefde voor mij? Wat is liefde voor die? En dan gaan ze langzaam begrijpen wat liefde is. En dat als je van jezelf houdt, dat is het eerste probleem wat er niet is. Als je weet wie je bent, dan pas kan je van jezelf gaan houden. En als je weet wie je bent en je houdt van elkaar, automatisch hou je jezelf schoon, je binnenste schoon, alles blijf je schoon. En dan hou je de wc ook schoon en je huis schoon, je kleren schoon. Je gaat netjes op straat en je laat het niet vies voor een ander, want die ander ben jij zelf. Juist. En dat is onderdeel van het project wat je aan het ontwikkelen bent. Ja, dus op zondagen hebben we dan vanaf 1 uur tot vanaf 12 uur Cubaanse dansen. Ja? Dus dans van Cuba. Van 12 tot 1 en vanaf 1 uur tijdens dat hebben we breakfast of brunch. Ja? En dan praten wij over liefde, over Black History. Waar komen de slaven vandaan? Wie zijn ze? Wij praten over Europese history. Wie zijn die mensen? De Nederlanders, de Europeanen, waar zijn ze? Wie zijn de Aziaten? Ja. En dat zijn leuke dingen die je achterkomt. En dan met welk doel doe je dit? Met het doel van liefde, dat de mens weer liefde in onze stad komt. En om ons heen in de aarde. Dat de aarde weer... Liefde betekent God eigenlijk. Ja. Dus als ik zeg con amor, betekent het met God. Dus wij willen God weer in het systeem. Maar dan praten we niet over de God van de christenen. Ook niet de God van de moslimen. De God die in ons leeft. De God van de natuur. De God die in alles leeft. Niks kan bestaan zonder deze energie. Ja, er is maar één God, toch? Ik wil het woord God niet eens gebruiken. Ja. Ik zou zeggen, er is één energie die in jou is en in alles wat bestaat. Ja, ook en dat is die één God. Mensen noemen het God, laten we het zo zeggen. En dat wil ik niet noemen, want God, als je gaat onderzoeken waar het vandaan komt, het komt van Baal. Baal is God en Lord, Baal is Moloch, komt op Satan uit. Dus als je diep ingaat, dan gebruik ik de naam God. Ik heb het zelf net gezegd, omdat mensen dat kennen, maar ik hou niet van dat woord. Ja. Ik zou God afkorten als groot ondefinieerbaar ding. Ja, dat is een broer. Ik zeg de all. Ja. Heel kort, de all. Dus, ja. Maar je vertelde net ook over New Orleans, dat je wilde beginnen. We zijn al bezig met New Dat jullie al Orleans. bezig zijn. Ja. Maar en toen begon je over de uitweiding naar het werk wat je daarnaast deed, over de liefde. Daarin. Daarbinnen Dus wil je dat gaan doen. In New Orleans doen wij dat. Of gaan wij dat doen. Ja? In New Orleans hebben we bijvoorbeeld morgenavond een, hoe noem je dat, Afro Beats Face. Ja? Morgen, dus het loopt al. Het is al bezig. Wij zijn bezig. Ja. Van Lax. Hij was bezig, dus wij gaan bezig met hem en die blijft bestaan. De avond live afterparties, die blijven gewoon doorgaan. Morgen hebben we bijvoorbeeld Eritrese feest. Oké.
En de week daarop hebben we dan weer andere feesten. Dan heb je Somontuno feest of comeback feesten, salsa feesten. En waar kunnen mensen informatie vinden over die club, over deze organisatie? Onze website is bezig, maar het is al open. Je kan een klein beetje daarop zien. En dat is con-amor.com. Of ze moeten met mij bellen. En dat is 06 45 79 4690. En dan krijgen ze jou aan de telefoon en dan kunnen ze alles vragen wat ze willen weten over wat je aan het doen bent. Dat mogen ze doen. Oké, dan heel Yes. fijn. Hey, nou goed, dat was over jouw organisatie. Yes. Je staat in de wereld, heb je verteld? Ja, we staan in veel. Je maakt over liefde gesproken. Vorige week ging er een filmpje rond op het internet over een politieagent die een dame hardhandig tegen de grond werkte. Laat ik specifiek zijn. Een In Nederland? zwangere asielzoekster In Nederland? in Zeist, Nederland, tegen de grond gooide. Om redenen die tot nu toe onbekend zijn. En dat heeft veel ophef veroorzaakt. Heeft u dat meegekregen? Ik ben zo bezig, ik heb het niet meegekregen, maar dat is onrechtvaardig wat hij gedaan heeft. En onrechtvaardigheid, het is goed dat hij dat zegt. Onrechtvaardigheid, als je niks erover zegt, dan ben je ook schuldig. Dus ik hoop dat Nederland iets daarover zegt. Ik weet niet wat gebeurd is, maar zoiets is onmenselijk, onrechtvaardig, onliefde. Een gekke man is die man. Die man moet aangepakt worden. Ik weet niet, het interesseert me niet of hij de koning van Nederland is. Als de koning zoiets doet, moet hij aangepakt worden. Als een politie dat doet, als ik dat Het doe, is een politieagent. hij moet aangepakt worden door de politie zelf. Anders zijn ze onrechtvaardig. Als niks gedaan wordt, is de politie onrechtvaardig. En daarmee zegt u dus dat er een tweedeling in de maatschappij wordt Als de gecreëerd. politie dat accepteert en hij mag zijn werk normaal uitvoeren. Ik weet niet de omstandigheden waarom hij het gedaan heeft, maar die vrouw is zwanger. Je gooit niet die zwangere vrouw op grond. Een grote man en een vrouw, zelfs als ze gek is of dronken is, probeer haar even stil te houden. Je gaat haar niet op grond gooien, misschien gaat het kind dood, bro. Nee, ze was niet dronken, ze was niet gek. Er was een conflict ergens over iemand die daar ergens weg moest. Oké. En dat weigerde. En die man had net gehoord En dan ga je dat zijn die vrouw niet familie- op de grond- Die man had net gehoord dat zijn familie in Gaza, of een familielid in Gaza, was omgekomen. Ja, dan is En- die man gestrest toch? Dus dan moet de politie, de mensen die bij hem werken, leren om te gaan met problemen. Hoe je problemen oplost, hoe je die dingen naar beneden brengt, hoe je die vrouw tot rust brengt. Niet de vrouw op de grond, op de grond gooit omdat ze door eventjes getild is. Nee, een cursus conflicthantering zou wel gepast zijn bij de politie. Ik denk het heel erg, want volgens mij doen ze of ze geen geld hebben en dan gaan ze te grof met mensen om. Onmenselijk, onrechtvaardig. Dus ze zijn niet rechtvaardig als die politieagenten niet leren hoe ze met mensen om moeten gaan en met conflicten om moeten gaan. Dan zeg ik, hey politiebureau, jullie mogen oprotten. Zet een andere organisatie daar die wel voor mensen kunnen zorgen. Want ze zijn daar voor mensen. Maar het lijkt of ze tegen de mensen zijn als ze zoiets doen. Net als in Amerika. En bepaalde mensen zijn ze vooral tegen. Zeker. Gekleurde mensen en buitenlanders en vluchtelingen. Terwijl je voor vluchtelingen zijn net een mens. Je moet een mens eerbied voor hebben voor een mens. Die mens heeft een huis nodig, ze heeft eten nodig. Ze hebben problemen. Geef geen problemen extra bovenop, want dan heb je met de natuur te maken, wat ze God noemen. Die gaat jou straffen als jij mensen die in problemen zijn nog meer problemen geeft. Broer, reken erop dat je heel snel karma krijgt. Karma. Ja, karma. Dus, wat je zaait gaat je oogsten, maar deze gaat heel snel groeien. Oké. Dus jouw advies Mijn advies aan zijn commissaris zou zeggen... Dan zou je om de hele korps, niet alleen hem, de hele korps opleiding te geven, geld daarvoor te krijgen. Want ze gaan misschien zeggen, we hebben geen geld daarvoor of we hebben geen opleiding gevolgd in conflict hanteren. Dan kan je geen politie zijn als je geen conflict hanteren, want je zit continu in conflict. Ja. Je komt in buren waar mensen misschien een bouw hebben. Hoe ga je die conflict? Die man doodschieten? Nee. Je moet weten hoe je die man kalmeert, zodat hij zijn revolver neerzet of dat het hele probleem opgelost wordt. En dat is psychologisch. Dus je moet even conflict hanteren en problemen oplossen. Als je dat niet kan doen, dan noem je zelf geen politie. Dan ben je gewoon een menshater. Een mensenhater.
U zegt het. Dus u vindt eigenlijk dat de politie mensen haat? Of zwarte mensen haat? Of asielzoekers haat? Als ze zo doorgaan, haten ze zichzelf. Beter gezegd, het is niet dat ze dat haten, ze haten zichzelf. Omdat ze geen liefde voor zichzelf hebben, kunnen ze geen liefde voor de asielzoeker of voor de zwarte man of voor hun eigen ras tonen. Dus hij haat zichzelf. Dat is het beste wat je kan zeggen. Dus eigenlijk zelfhaat van de politie is de bron van al het politiegeweld. Als je een politie treft die liefde voor zichzelf heeft, die gaat ook liefde voor een andere mens hebben. En dan gaat hij die andere mens niet zo behandelen. Dus eigenlijk moeten we een politiekorps hebben dat een liefdevolle organisatie is. Ja, alles moet met liefde. Liefde moet regeren. Als liefde niet regeert, dan is onrechtvaardigheid aan het regeren. Dan heb je haat. Dan heb je haat. Liefde en haat. Liefde en problemen. Liefde en oorlog. Oké, zullen we dan afsluiten met liefde? Liefde is wat terug moet komen. In onze maatschappij, in onze hart, in elk mens. Wij moeten van elkaar leren houden. En dat ga je met jouw organisatie voor elkaar krijgen? Mijn stichting heet Love Without Boundaries Foundation. Oké. Mag ik je hartelijk danken voor het gesprek? Graag gedaan, mijn vriend. Hey. Maar waar kom je vandaan dan? Ik ben van Sint-Eustatius. Mijn moeder is van Suriname, gemengd met Arawak, gemengd met Vietnamees, Afrikaans van Nigeria. Mijn vader is van Portugal, gemengd met Nederlands bloed, gemengd met Irish bloed, gemengd met een heleboel dingen, bro. Je man van de wereld. Een man van de wereld, maar meer Afrikaans gelukkig. Alle windstreken. Yes. Ja, natuurlijk. Tuurlijk. Ik ben 80% Afrikaans. Ja. Dus al die anderen die overheersen niet, maar ze zijn er wel. Ja. Ik ben van Nigeria, van de Igbo, 65% en 15% van de Sierra Leone. En de rest, die andere rest, 20% van alles. Oké dan. Hartstikke bedankt. Ai, Hey. graag Boom. Oké dan, we zijn hier bij Radio Comacandra. Iedereen kent je volgens mij wel. Dus ik ga gelijk met de deur in huis vallen. Jawel, ik ben Kenneth Olijfveld. Oké dan. Ja. Hey, maar heb je het gehoord van die Tory over die Hindustaanse man? Die beweren dat hij 2% van 1,3 miljard moest overmaken aan Brunswijk. Ik ben niet zeker als het waar is, want hij zegt zijn verhaal. Het kan zijn dat hij ook leugens verspreidt. Dat zijn neus. Weet je wel. En toen Santokki aan de macht was, waren ze niet zo actief om Brunswijk of dat aan te vallen. Maar ineens dat er NDP aan de macht is, dan ineens hebben ze wat te klagen. Oké, dus je denkt dat het uit de hoek van de VHP komt? Tuurlijk, maar kijk wie dat doet. Kijk wie dat heeft gezegd. Ja, toch? Ja. Kijk wie dat is iemand van VHP, toch? Ja. Maar met welk doel? Want het komt Ja, maar dat zei ik. Toen VHP aan de macht was, ging geen enkele Hindustanen klagen. Nee. Maar nu klagen ze wel, dat zogenaamd, het draait niet goed. Maar toen Santokki aan de macht was, waarom gingen ze niet klagen? Waarom gingen ze niet protesteren? Ja, maar wat me ook opvalt is dat die Hindustaanse man, die beweert dat te hebben gedaan, zelf ook een overtreding was, want hij probeerde een politicus om te kopen. Want als hij zegt, dus maak 2% over, is eigenlijk smeergeld. Kijk, maar als je ziet wat hun nu op Facebook en op Insta en ook doet, vertellen over partijen dat die doen het niet goed. Ik was ook een paar weken ook bij de ambassade van Suriname, hebben ze ons uitgenodigd. En toen, ik was niet alleen met een paar stations, gingen we hem een paar vragen stellen hoe Suriname eruit moet zien, hoe het moet gaan. Hij heeft eigenlijk antwoord gegeven. Ik postte wat op Facebook. Als je hoort wat iemand schreef in het hoekje van VHP, denk dat Bonumang, dat die, weet je, maar dat is toch niet een manier om Suriname te draaien. Als wij met de man gaan praten voor vooruitgang van Suriname, dan heb je weer iemand in een hoekje die het niet goed vindt, dan gaat hij alleen maar gekkigheid uitkrijgen. Dat is niet goed. Ja. Nee. Wordt altijd negatief weggezet. Negatief weggezet. Ik denk dat in Suriname moeten ze samenwerken, maar niet uit welke partij dat is. Samenwerken en het doen voor Suriname. Kijk hoe Holland het doet. Ze hebben ook een bonus, maar als ze moeten gaan zitten praten om het te doen, dan doen ze het. Dan gaan ze polderen, dan komen ze bij elkaar. Ja. Omdat het moet. Ja. Ja, dat zou mooi zijn, maar hoe zou dat moeten gebeuren? Kijk, dat mensen van buitenaf kritiek hebben, dat nemen we voor lief toch?
Maar de regering zelf moet de koppen bij elkaar steken. En die moeten die punten, die speerpunten die ze als doel gesteld hebben, die moeten ze zien te realiseren. Moeten ze doen, ja. Ja. Dus als mensen dan van buitenaf zeggen van ja, ze doen dit, ze doen dat. Ja. Zelfs koud. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tambum fui ala. En ook wat ik ook niet goed vind in Suriname, elke politieke partij die aan de macht komt, stel je voor een politieke partij is bezig met een vooruitstrevend iets van Suriname, dat trouwens aankomt en dan gaat het bos. Ja. Dan ben je overnieuw, maar dat zomaar niet gewoon. In Nederland gaat het zo, als een partij, als ze eenmaal bezig waren met wat, het blijft doorgaan tot het eindigt. Ja. Nee, maar wat je nu zegt, daar bedoel ik heb gehoord van een programma, een housing program, wat door de NPP is opgezet, in de tijd dat Bouterse nog aan de macht was. Op het moment dat Santokki aan de macht kwam, heeft hij alle gelden stopgezet. Terwijl dat project, dat was meer dan 2/3 afgerond. En het hoeft alleen maar, voor die laatste derde moesten ze alleen nog maar dat geld krijgen. Dat geld is dus stopgezet, waardoor al die huizen verkrotten. Ja, maar dat moet niet. Ze moeten gewoon het verder oppakken. Maar dat is geen samenwerking. Ja. Dus dat bedoel ik zeggen. Het is geen samenwerking. Het is geen En dat samenwerking. is iets wat ik raar vind, dat gebeurt. Ja, het gebeurt Dat wel, niemand zegt van, oké, wat gebeurt daar? En ik vind ook, die partijen gebruiken meestal het belastinggelden om hun activiteit verheerlijken te doen. Als er vlaggen gekocht moet worden, komt het uit hun eigen potje, die komt uit de staatskas. Ja, dat soort dingen moeten ze niet doen. Die mensen hebben al, ze hebben het al zo zwaar, omdat de koersen zelf niet hoog zijn. Dus de koers is hoog en die mensen verdienen lager dan de koers. En hoe ga je leven? Ja. Weet je, als je 3000 Surinaamse SRD hebt, je gaat naar de winkel, je koopt een boterham, een brood en een kaas, daar is je geld op. Nee, ik denk dat ze moeten meer voor de mensen doen. Bijvoorbeeld de koers laag houden en de mensen hun salarissen laten stijgen. Ja, maar dat moet ergens om betaald worden. Wat zeg je? Het moet ergens om betaald worden. Ja, moet betaald worden. En aangezien de olie gevonden is in Suriname, en iedereen nu denkt, oh olie, geld. Ik vraag me af hoe ze dat gaan aanpakken. Ik hoop niet zoals Guyana dat doet. Ik denk echt, als Suriname wat hebt en dat iemand wil wat van je hebben, het enige wat je moet doen, betalen en dan krijg je je spul. Als je niet betaalt, krijg je het niet. Daar gaat het om. Ja, maar je weet wat er in Guyana gebeurd is met die oliedeal. Dat de Amerikaanse bedrijven binnen zijn gekomen en die hebben eigenlijk Guyana klem gezet. Dus zo van, oké, we gaan jullie helpen, maar jullie betalen voor alles. Jullie betalen voor de ontwikkeling. Ik vind ook dat ding wat Trump doet, is gewoon roof. Die roof gewoon de landen daar in Zuid-Amerika, in het Caribisch gebied. Want het kan zijn dat Suriname ook de volgende next land zal worden die hij gaat gaan roven. Dat is hij mee bezig. Dat is waar ik naartoe wil. Dat is precies waar ik naartoe wil. Want dat is wat ik zie gebeuren. Als de Surinaamse regering niet oppast, dan worden ze overrompeld door Amerikaanse bedrijven. Want die zijn nu op dit moment al bezig. Hè? Ik bedoel, niet alleen bedrijven, maar zij zijn al bezig in het land. We houden mensen in de gaten. Ik hoop niet dat als ik zo praat, dan worden mensen boos. Maar je kan zo aan die man zijn gezicht zien, dit Donald Trump, dat hij een rover is een piraat. Ja, nee, Dat doet hij. Roofkapitalist. Je kan ook niet doen wat je met Cuba doet. Je sluit alles af dat niks daar gaat. Het kan gewoon, dat is onmenselijk. Ja, nou, hij doet het en hij komt er voorlopig nog mee weg. En ik heb ook vernomen dat vorige keer kwam ook een USS-oorlogsboot van Amerika, ook voor de kust van Suriname. Ja. Ja, ze beginnen dingen te observeren. Maar ik denk Suriname moet gewoon hoge juristen nemen in dienst om alle papieren wat ze tekenen, dat ze eerst gaat lezen, goed lezen, bestuderen, dan tekenen. Ja, Zo gaat het. Ik hoop dat hun juridische afdeling goed onderlegd is en Ja. dat ze weten wat ze gaan tekenen. Zo moet het gaan. Dat ze niet zometeen met de kosten blijven zitten van het opboren van de olie en dat de bedrijven alleen maar de profijt opstrijkt. Ik hoop dat ze slim genoeg zijn. Ja, ze moeten gewoon opstaan en dat ze hun dingen doen. Want in Nederland dat niemand zomaar in Oudevelden komen leegplukken. Nee, ze staan erop. Nee, niet. Als ze ervoor moeten gaan knokken, dan knokken ze er ook ervoor. En tot het bittere einde. Tuurlijk, dus in Suriname moeten ze ook zelf dat doen. Ja. Ja. Want
Kijk naar hoe Nederland gevochten heeft tot het laatst om Indonesië als kolonie te houden. Ze hebben echt mensen geslacht om dat voor elkaar te krijgen. Uiteindelijk hebben ze verloren en moesten ze toegeven. Maar ja, ze staan ervoor. Ik hoop dat Suriname dat ook doet. Want als ze niet oppassen, je hebt het al gezegd, Suriname ligt in de regio van de olie. Suriname is een klein land in de ogen van Amerika. Dus die havik... Ik denk dat je Amerika niet als vijand moet beschouwen. Je moet met ze samenwerken, maar je moet scherp blijven. Nee, ik beschouw ze niet als vijand. Dus ik benoem ze als havik. Dus je moet zijn rovers. Dus zijn rovers, maar je moet ze niet op een afstand houden. Dat zoek je problemen voor jezelf. Maar je moet ze wel bevriend houden. Maar alleen als het gaat om jouw kosten, je geld, dan moet je voorgaan dat nou, ik geef je dat, maar ik wil dat terug hebben. Precies. En dat moeten ze goed onderhandelen. Ja. Want ze hebben goud in handen, ze hebben olie in handen. Tuurlijk. Ja. Amerika heeft al genoeg, maar ze blijven maar plunderen. Want Trump wil laten zien aan Amerikanen dat als hij geen president meer is, dan heeft hij winst gedraaid. En dat Amerika op rozen draait. Maar zo moet het niet. Nee. Je moet ook aan die arme mensen denken. En ik denk ook wat ze doen. Ze bombarderen overal en hij creëert gewoon een oorlog in de wereld. Maar je weet dat alleen Trump en zijn vriendjes worden er rijk van. Hè? Want al die mensen, die boeren in de Midwest, Montana, in het midden van Amerika, al die boeren, die staan op het punt om te vallen, om failliet te gaan. Want hun werknemers zijn weggelopen. Het waren buitenlanders, het waren Mexicanen, het waren Guatemala, het waren Bolivianen, het waren Colombianen. Al die landarbeiders zijn het land uit, zijn gevlucht of ze zijn opgepakt door ICE. Die boeren hebben geen personeel mee. Hun gewassen verrotten, omdat niemand kan oogsten. Dus die boeren hebben een probleem. Die kunnen zometeen geen nieuwe zaden kopen, want ze hebben geen geld om te kopen. Ze kunnen het land niet bewerken, want ze hebben geen arbeiders. En die arbeiders, die hebben ze zelf weggejaagd, want zij hebben op Trump gestemd. Dus die Trump wordt alleen maar zelfrijk en die boeren die op hem gestemd hebben, waarvan hij zei van, we're gonna make America great again, die boeren, die betalen nu die dikke rekening. Ja, maar dat is het systeem van hem. Ja. Hij moet het zo spelen om de mensen aan zijn kant te trekken. Dat doet hij. Op Pina de Machinzo, op de duur allemaal longo naar Ing, Fungo Jeping, maar ik denk de volgende verkiezingen die komen, hij moet gewoon verliezen. Ja, ik denk niet dat hij deze verkiezingen gaat overleven. Die midterms, als ze op de helft zijn in november. Ook hij heeft dingen beloofd dat hij niet, dat hij niet doet. Hij is zijn eigen weg aan het bewandelen. Ja. Hij is aan het roven. Het is een roofkapitalist. Ja. Hij steelt alleen maar van mensen. Hij steelt. Het is echt zielig om te zien. Ja. En ook schandalig. Want hij doet dingen waarvan we allemaal weten van, dat doe je niet als president. Je neemt geen vliegtuig aan van 400 miljoen van een ander land als president. En dan kan je zeggen, ja, het is een privé cadeau. Nee, je bent president van een land. Ja, maar mensen die soms rijk zijn, hebben ook misschien ook een beetje bestolen. Of mensen ook in de maling genomen, dat hun portemonnee gevuld worden. Ja, dus dat gebeurt op de wereld. Ja. Nooit. Hey, ja. Nou, we begonnen over Santokki. We begonnen over de VAP, Santokki. We vertelden over die man die dus vertelde dat Brunswijk gevraagd had, stort even 2% van die 1,3 miljard. En dan ga ik je helpen en dan krijg je al die papieren. We zijn even snel de wereld rond geweest. Ik heb het niet gezien als hij dat heeft gedaan. Het kan zijn dat hij dat heeft gedaan, want dat doen ze onder de tafel door. Maar als hij dat heeft gedaan, dan moet hij het niet doen. Hij moet niet alleen Brunswijk, moet niet alleen aan zijn portemonnee denken. Nee. En aan zijn familie, hij moet aan de arme mensen denken. En wat ik zie, wat hij soms doet op straat, hij geeft mensen geld in de hand. Moet hij niet doen. Hij moet projecten opzetten dat die mensen langdurig gaan werken. Ja. Zo gaat het, zo draai je land. Niet dat je mensen even blij maakt dat ze een biertje of een colaatje gaan drinken, dan heb je ze gewonnen. Nee. Je moet ze langdurig laten werken, dus bedrijven opzetten voor de mensen, laten ze gaan werken. Projecten opzetten, langdurig projecten, ja. Waar mensen zich zelf leren onderhouden. Je moet geen vis geven, ja. Maar je moet leren om een vis te vangen. Ja, tuurlijk, want hij geeft nu een paar SND, de mensen rennen naar de winkel, kopen boterham, kopen een drinkje, daar is het op. Nou, je moet ze aan het werk zetten, bedrijf opzetten. En als laatste, wat zou je als laatste willen zeggen? Ben je mensen groeten? En dat het, ik zie dat Jennifer toch zijn best doet. En dat ze blijven hun best doen voor de mensen, voor de Surinamers, voor mijn mensen.
Eén dingetje nog. Heb je dat gehoord van die politieagent die zwangere vrouw op de grond gegooid heeft? Ik heb het zelf gezien. En heel rustig heerst er nog een klein beetje discriminatie. Want je merkt het als je in de winkel gaat. Ik ga niet gelijk naar me roepen, maar jij als een donker persoon staat daar en je hebt misschien eerder dingen gekocht in de winkel. Dan word je eerder als een donker persoon gecontroleerd in je tas. En die andere bevolkingsgroepen, lichtkleuriger dan jou, lichtgetint, loopt gewoon door. Ik vind dat er discriminatie is op de donkere mensen. Dat vind ik. Ik heb het vaak meegemaakt dat ik soms ruzie maak in de winkel. Omdat ik spullen eerder heb gekocht, dan ga je me controleren. Dat is een kleine jongen, kleine kinderen die daar werken, die gaan mij controleren. Mag ik in je tas kijken? Nee. Je moet netjes met me omgaan, man. Ik vind het discriminatie. Ja. Is er nog steeds. Ja, en jij denkt dat die politieagent eigenlijk ook discrimineerde die vrouw op de grond trok? Tuurlijk, want als ik het zou doen, dan zijn ze met 10 auto's voor de deur om me mee te nemen. En dat is het, dan gaat de korpschef van hun beschermen. Eerder is het al voorgekomen dat de politieagent een dame, Marokkaanse dame, trapt. Ja. En hoe is het verder gegaan? Zeggen ze nee, een politie mag dat doen. En ik vind ook, de politie is soms mensen aan het intimideren dat ze je mee kunnen nemen. Ja. Dat doen ze. Provoceren. Ja, ze provoceren, ja, en dat kan niet. Ja. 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 Ja, dat is dus ongehoord. Zo hoort het niet. Politie hoort fatsoenlijk met mensen om te gaan. Tuurlijk, als je agent bent, moet je netjes met de mensen omgaan. Ja, je bent diender. Ja. Je dient de mensen. Ja, dus ik weet het niet goed. Oké, dankjewel. Dankjewel voor je mening. Ah, bon. En oké, we zitten hier wel bij Comacandra, maar Cultuur TV wil je deze pen geven als aandenken. Je kunt hem terugzien. Ja, maar af en toe zet ik best wel dingen voor jullie, ook op de radio, dat ik draai. Want ik zag ook net dat grondroof in Suriname. En dat heb ik gepost en ook gedraaid. Dus sommige goede items ga ik als Radio Comacandra ga ik het gebruiken. Oké dan. Ja? Grondroof in Suriname. Mensen blijven kijken naar luisteren naar Radio Comacandra. Iedere dag, hè? We doen nieuws, we doen reclame en we doen de beste muziek. Goedemiddag, we zijn hier bij Ronnie boven in de nieuwe afdeling van de winkel. Ronnie, goedemiddag. Goedemiddag Hoe heren. staat het leven dan zo? Het leven met mij gaat het hartstikke goed. Ja? Ja, wat bij mij sowieso, wat er ook gebeurt, ik blijf er altijd positief erin staan, dus met mij gaat het goed. Keep on smiling. Ja, zeker weten, zeker weten. Ondanks alle ellende in de wereld. Ondanks al het vervelende wat er allemaal gebeurt. Ja. Maar ja, kijk, op een of andere manier zal je toch een manier moeten vinden, hè, want dat mag je niet beïnvloeden. Want het zijn mensen die opstaan misschien met de goede bedoelingen, maar uiteindelijk doen ze het verkeerde naar de mensheid toe. En dan moet jij proberen als individu om toch overeind te blijven. En dan moet je een manier vinden om daarna te kijken en daarmee om te gaan, zodat het jou niet beschadigt. Juist, ja. En ongeacht wat het is, want sommige dingen zijn nu eenmaal pijnlijk om te zien. Ik bedoel, ik noem die politieagent die vrouw naar de grond trekt op een manier waarvan je denkt van, dat doe je niet, met niemand niet. Nee, zeker niet. En vooral een vrouwspersoon waar wij eigenlijk van uitgaan van dat vrouw je hoort te beschermen. Want ze hebben al zoveel leed, ze krijgen al met zoveel leed te maken. Van vrouwenmishandeling, al dat soort dingen. Ze vechten zelf daarvoor om zeg maar een stukje gelijkwaardigheid tussen de man en vrouw te krijgen. Ook met de lonen zijn ze ook bezig. Ja. En dan als je nu als functionaris, iemand die eigenlijk de gemeenschap moet beschermen, en vooral vrouwen in het bijzonder, dan trek je zo'n vrouw niet ervan bewust te zijn dat ze kan zwanger zijn. Want hij heeft wel gezegd van dat hij wist niet dat ze zwanger was, maar je weet dat elke vrouw kan zwanger zijn. En dan waarom ga je dat soort vervelende dingen doen, dat je die persoon tegen de grond aangooit. En of ze nou zwanger is of niet. Je hoort het niet te doen. Een vrouw niet zo ja, te je hoort het niet te doen. Slecht voorbeeld. Nee, dus dat is pijnlijk. Ja. Het is een vlek op de status van de politie. Ja, het lijkt aan een bepaalde, dat die man met een bepaalde frustratie te maken had. Want hij stond eerst op afstand. Ja. En zijn collega die was ermee bezig. Ja. En toen trok hij zijn hond naar achteren en hij liep recht op die mevrouw af. En hij trok er zo en hij schreeuwde zo de grond in. Ja, en dan vind ik van, het leek alsof er een bepaalde frustratie bij hem speelde. Ja. Maar als je politieagent bent, dan moet je dat soort dingen toch wel gescheiden kunnen houden. Je frustratie, je privé dingen en zeg maar de werk wat je eigenlijk op een dusdanige menswaardige manier hoort te doen.
Ik denk dat hij op zijn minst de Roos van Leary had kunnen toepassen. En dat hij dus niet had moeten escaleren, maar deescaleren. Ja, zeker, zeker, want dat is je functie. Ja, het is jammer. Maar goed, Ja. ook in dat soort gevallen rustig blijven. Ja. Want er is heel veel over te doen. Er is heel veel ophef over. Ja. De politie krijgt veel over zich heen. Ja. Die agent in kwestie krijgt veel over zich heen. Ja. Hoofd koel houden en kijk rustig naar de situatie. Ja, maar hij liet zien en weten van dat hij dat soort, als je het emoties mag noemen, heeft hij niet onder controle. Want anders had hij zo'n gek gedrag niet laten zien. Nee. Maar het werd hem misschien te veel. Of hij loopt misschien met haat of rok in zijn lijf. En dat hij zich op dat moment een beetje kon uiten. En dan is verkeerd uitgepakt. Want dit zorgt alleen maar voor meer rok en meer haat. Ja, het is natuurlijk niet goed. Nee, niet goed te praten. Nee, helemaal en wat ook een beetje in het oog springt, is dat zijn meerdere hem direct in bescherming nemen. Ja. Dat is iets wat een patroon lijkt te zijn. Want wanneer een politieagent over de schreef gaat, dan wordt hij altijd in bescherming genomen. En dan worden er altijd verzachtende omstandigheden genoemd. Ja. Ja. En dat is opvallend. Ja, het is zeker opvallend. Maar kijk, dit wat die meneer gedaan heeft al meerdere keren plaatsgevonden. En uiteindelijk zullen ze misschien ook wel geleerd hebben van wat het allemaal had opgeleverd aan negatieve reactie vanuit de gemeenschap en ook misschien vanuit de Hoge Raad, politiek. Maar, en dan als je toch nog de fout in gaat met zo'n soort belachelijk gedrag, dan weet je wat je te wachten staat. Ik denk dat deze politieman wel spijt als haar op zijn hoofd heeft van wat hij geflikt heeft. Maar het valt niet meer goed te praten. Nu moeten ze gaan kijken van hoe ze dit in de toekomst allemaal gaan kunnen voorkomen. Ja. Als je het kan voorkomen. En hoe ze het recht gaan trekken. Ja. Want En ik vraag me heel erg af wat er is gebeurd met die vrouw. Ja. Want alles gaat nu over die man. Ik hoor niks over die vrouw. Wat is er met die vrouw gebeurd? Hoe is zij? Wat is haar toestand? Wat is er met haar gebeurd? Is ze gewond geraakt? Is ze behandeld in het ziekenhuis? Niemand weet dat. Ja, kijk, ik hoop dat het allemaal goed met haar afloopt. Het is goed voor die mevrouw zelf, goed misschien voor haar kindje wat nog ongeboren in de buik zat. En voor die politieman hoop ik dat het ook goed voor hem uitpakt. Want hij heeft heel veel dingen teweeggebracht bij een hele hoop mensen. En hij heeft een hele hoop bedreigingen heeft hij ook al gekregen. Ja. Dus het zijn fouten die mensen kunnen maken. Hè. Als het bewust of onbewust is, weet ik niet. Maar het zijn fouten die mensen kunnen maken. De emoties gaan heersen en dan geef je aan als je het kan hebben, als je het kan handelen. En als je het niet kan handelen, dan doe je dit soort uitspattingen. Ja, het is vervelend, want kijk, dat het gebeurt, 1 keer, maar als het 2, 3, 4, 5, als het herhaling krijgt en navolging van, dan moet je je toch een beetje zorgen gaan maken. Ja, zeker. Want hoe stop je het? Ja, zeker. En vooral bij dit soort professionals. Want je gaat ervan uit dat dit soort jongens wel een bepaalde begeleiding krijgen. Ja. Want je hebt met diverse mensen te maken, diverse karakters. Ja. En dan moet jij proberen om toch alles onder controle te houden. Ja. En als jij dat al niet kan met je uniform aan, dan zegt het al genoeg hoe groot het probleem is. Ik denk dat deze mensen krijgen training. Die krijgen geweldstraining, die krijgen conflicthantering. Dat weet ik. Ik heb deze mensen getraind, lang geleden. Dus ik begrijp niet waar dit vandaan komt. En daarom denk ik ook niet dat het een beleid is, maar dat het een individuele Het is gewoon een individuele actie. En ik denk van, kijk, het zijn, soms kan de ene situatie voor een andere vervelende situatie zorgen. Hè? Want laten we eerlijk zijn, de wereld die staat op zijn kop. Het zijn allemaal mensen die ook midden in het leven staan, die ook met allerlei gedrag te maken krijgen. Agressie, frustraties, al dat soort dingen. En je bent en blijft mens, dus uiteindelijk kan het een beetje je gaan vormen. En dat je misschien op een heel andere manier naar de gemeenschap gaat kijken of naar een bepaalde doelgroep gaat kijken. Ja. En dan kan het dit soort uitspattingen hebben of krijgen. Ja, omdat je eigenlijk niet meer echt kijkt, maar omdat je dan iets projecteert. Ja. Wat eigenlijk niet is. Wat eigenlijk niet is, maar dat kan gevoed worden. Ja. Kijk, als je met een groep zit die het gaat voeden, dan kom je bijna op het randje van
beetje racistisch. Ja. Want dat zijn ook voedingen. Dat is ook iets wat je jezelf kan voeden. Want als iedereen in je omgeving daarover gaat praten, als je niet uitkijkt, beïnvloedt het jou ook. En dan kan het je gedrag zo een beetje gaan bepalen. En dat kan natuurlijk ook gewoon het kan zo zijn dat je collega's dat gedachtegoed aanhangen. Ja. En dat je daarin meegaat en dat je je daar zo op die manier profileert. Ja. En voor je het weet ga je over de schreef. Ja. Kijk, want binnen de korps, het is ook bekend. Want binnen de korps hebben ze ook al verschillende documenten. Ze hadden ook onderzoeken gedaan. Want racisme die heerst heel erg binnen de korps. En dan kan het al dit soort gedrag van mensen gaan beheersen. En dan zijn die gasten, die mensen, die zijn af en toe zichzelf niet buiten. Want dan worden ze zoveel geconfronteerd met vervelende dingen buiten. De jongens die zich belachelijk gedragen. Ook een bepaalde groep. Ja, kijk, en dan kan je een bepaald vervelende gevoel gaan koesteren voor een bepaalde groep. En uiteindelijk komt het een keer naar buiten, komt het tot uitspat in een keer. Ja, dat kan natuurlijk. Het is niet goed te praten, maar het kan. Het is een explosie van. Ja. Dus Ja, moet je gaan onderzoeken. dat is iets wat het onderzoeken Ja, onderzoeken wat Ja, het is. ik denk dat de politie zelf daar ook wel mee bezig is. Ja. En ik zou eigenlijk best wel willen weten wat de politiewoordvoerder hierover te zeggen heeft. Ja. En dat is ook iets wat we heel graag willen doen vanuit Cultura TV. De politiewoordvoerder uitnodigen voor een gesprek of bij de politie langsgaan voor een gesprek. Ja. En dan een paar vragen stellen. Of haar. Ja, kijk, en als je al weet dat het een paar keer al plaats heeft gevonden, het wordt alleen maar moeilijker, hè, want dan moet je nog dieper gaan graven om te kijken van waar het gedrag vandaan komt. Ja. En wat daar tegenover staat. En wat daar tegenover staat. Hoe ga je dit een omkering maken? Of dat er mensen anders ermee om zullen gaan. Ja, het is heel moeilijk, maar ze zullen het toch wel moeten gaan proberen te veranderen. Want anders gaat dit, dan krijg je straks Amerikaanse tafereelen straks. Ja. Nou, dat liever niet. Nee. Ja, maar dat kan. Dat zou zomaar kunnen. Als je geen paal en perk Als je het niet stelt, aanpakt. weet je wel, dan Ja. iemand moet dus op een gegeven moment zeggen tot hier en niet Ja. Er zijn grenzen van fatsoen. Dus ja, pijnlijk. Maar goed, heel pijnlijk. dat is pijnlijk. Ja. Laten we het over iets leuks hebben. Ja, zeker. Want er gebeuren ook leuke dingen in het leven. Er gebeuren hele leuke dingen in het leven. Dan gaan we eens even heel lang nadenken over wat er dan zo leuk is. Wat er leuke dingen zijn geweest. Het is zomer. Ja, zomer komt de eraan. vakantie staat voor de deur. Ja. Mensen zijn goed gemutst. Het is mooi weer. De kou ligt achter ons. We gaan de zomer in. Je hebt je winkel vernieuwd. Ja. Het ziet er goed uit, mag ik zeggen. Ja. Ik ben erg te spreken. We hebben wat veranderingen toegepast. Het is iets kleiner geworden, maar klein hoeft nog niet te zijn van dat het negatief is. Nee, het is we zijn een beetje gaan schuiven met de waardes in het pand. Weet je, we hebben eerst gesprekken gevoerd met elkaar. En dan hebben we zeg maar stukken naast elkaar gezet om te kijken van wat kan het uiteindelijk ten einddoel voor elkaar brengen. En de resultaten die waren duidelijk te zien. Die meneer heeft het heel goed opgeboost voorin. De presentatie is enorm sterk geworden. En het nodigt uit. Ja, je krijgt veel vrouwen binnen. Zeker. En waar vrouwen zijn is er leven. Ja. En waar vrouwen zijn wordt geld uitgegeven. Wordt geld uitgegeven, want die denken niet 10 keer over na zoals de mannen. Ja. Maar het zijn goede keuzes geweest wat we gemaakt hebben. Oké, dus je bent blij ermee? Zeker. Fijn, ja. Zeker. Oké, en zelf, de vakantie voor de deur? De vakantie is gepland, eindelijk na 16 jaar weer. Kan ik nu eindelijk Su. Ja, er is geen ander land dan Su om je rust te gaan pakken. Je komt in Su, je hebt genoeg gezonde zuurstof, je bent met beide benen op de grond. En dat is het voordeel, als een land niet overontwikkeld is, dan weet je dat je daar nog je mensheid nog kan, dan heb je nog in handen. Ja. Heb je nog in handen, want je midden in de natuur, gezonde zuurstof. Ja. En er gebeurt niet te veel en niet te weinig, zodat je genoeg aandacht hebt voor jezelf. Ja. En je weet, Suriname, het groenste land van de wereld. Ja. Daar mogen ze trots op zijn. Daar mogen ze zeker wat aan gaan doen. Ja. Want heel de wereldmaatschappij die heeft dat nodig. Precies, zoals mijn Turkse vrienden altijd zeggen.
Suriname, altijd nummer 1. Ja, toch? Ja, zeker. In dit geval Suriname nummer 1. En het is wel mooi iets trots op te zijn. Ja, ik hoop dat in de toekomst dat al dat soort stukken ook de aandacht zullen gaan geven. Wat een enorm voordeel kan hebben voor het land en ook voor de wereldgemeenschap. Voor de wereld kan het een gigantisch voorbeeld zijn. Want het belangrijkste heb je al, zuurstof wat je gratis krijgt van boven. Door het groen wat er allemaal groeit. En het is heel erg ongerept, flora en fauna. Biologen, het is een paradijs voor biologen. Ja, zeker. De hele wereld komen daar biologen naartoe om daar onderzoeken te doen en vlindersoorten te bestuderen die alleen daar voorkomen. En daar mogen we bewuster van zijn en heel bewust ermee omgaan. En dat we dat ook een beetje een spiegel voor de wereld kunnen houden. Om te zeggen van, hey, kijk, zo kan het ook. En niet maar massaal achter materiële rennen. En uiteindelijk is het toch uiteindelijk een eindstation dat je de boel moet verlaten, dat je de wereld moet verlaten. Want het leven heeft een einde. Wat ook heel mooi is, vind ik heel mooi, dat de wereld, dat de mensheid dat stukje is, dat er een eindstation er is. Want als dat er niet zou zijn, dan was het een grote rotzooi geworden. Het lijkt me niet zo gezellig om hier... Nee. Eeuwig leven zie ik ook niet in levende lijven hier zo meemaken. Het is toch leuk om hier te komen? Ja, natuurlijk. Even op vakantie. Ja. En dan op een gegeven moment denk ik van... Even op vakantie. Ja. En dan uiteindelijk overstappen in het geestelijke wereld, wat oneindig is. Dus dat is ook een onderdeel van het spel. Ja. Onderdeel van het leven. Zeker. Dus, Suriname heeft die welvaart en die rijkdom allemaal voor zich liggen. Ja, maar misschien zijn ze er. Kijk, want soms kan je gebruik maken van de tools en de middelen die je krijgt van de oppermacht. Want dat krijgen we allemaal van de oppermacht. Maar je moet ook ervan bewust zijn om te weten hoe ook daarmee om te gaan en wat de waarden ervan zijn. En dan ook op een relaxe en heel eerlijke manier daarmee aan de slag gaan. Want uiteindelijk heb je het ook daarvoor gekregen. Om te delen. En het leven geeft je al een heel groot voorbeeld. Het leven is eindig. Er komt een eindpunt. Ja. Dus wat er ook gebeurt, uiteindelijk, het is een begin en een einde. Dat is ook allemaal niet voor niks. Ja. Maar uiteindelijk, hoe bewuster je ervan bent, ga je zien van dat je op een bewuste manier ermee om gaat gaan. Je gaat de waardes van bepaalde dingen zien. Je ziet de waarde van geld, want je zit in een wereld waar geld enorm belangrijk is. Ze hebben het belangrijk gemaakt, want zo belangrijk was het niet. Het is mensenleven gaan bepalen. Maar uiteindelijk, je ziet de waarde van de mens, je ziet de waarde van het geld, je ziet de waarde van de kennis die de mens genereert. Want kennis hebben ze ook niet voor niks gekregen. Want leven moet op een dusdanige menswaardige manier plaats gaan vinden. En dan heeft God je alle tools gegeven. Ja. Maar ga op een menswaardige en een rechtvaardige manier ermee om. En dat kunnen wij mensen niet. Ja. We worden gauw beïnvloed door foute gedachten en hebzucht. Ja. En dat groeit en dat kan gaan groeien. En wanneer hebzucht groeit, dan gaat het woekeren. Dan gaat het foute kant op. Dan is het... Ja. Hoe erger het wordt, hoe meer je wil hebben. Hoe meer je wil graaien, uiteindelijk ga je zien van dat je bijna beestengedrag krijgt. Want de emoties die krap je helemaal weg. Je vecht enkel maar achter het materiële en dan komt de duivel omhoog. Komt de duivel omhoog. We waren heel goed bezig om een goed positief gesprek te voeren. Ja. En we zijn nog oké, laten we het positief. Nee, maar de zomer is mooi, toch? De zomer is mooi. De zomer is mooi. En ik hoop dat het ook een beetje een leuke zomer wordt. Ja, dat het een mooie zomer mag worden. Ik ga altijd uit van dat dingen goed zijn. En dat het positief is en dat het goed komt en dat het mooi is. En het is mooi en het wordt alleen maar mooier. Wordt alleen maar mooier. Dus. Kijk, en het voordeel van de zomer is, zie ik ook bij mezelf. En ik denk van puur vanwege dat wij allemaal mensen zijn. We hebben vaak dezelfde behoeftes. En dan als het zomer begint te worden, zie je veel meer vrolijke mensen. Ja. Al hebben ze soms geen stuiver op zak. Nee. Maar het zon geeft ze dusdanig energie dat ze er blijven worden. Ja. En dan wordt de wereld alleen maar leuker. Ja, en gezelliger. Mensen worden mooier. En gaan open, mensen gaan stralen. Ja, dat is wat de energie met je doet. Dat is wat de energie met je doet. Ja, zeker. Toch dat mensen dan zonnebrillen dragen. Ja. Zo hou je de zon buiten. Het is de zon die de zon moet je gewoon. Ja. Maar goed. Kijk, sommige mensen staat het goed. En dat is het. Ja, zeker. Kijk, mensen zijn, we doen heel veel dingen op een onbewuste manier, vind ik hoor. Sommige mensen hebben wel gestudeerd en geleerd, maar uiteindelijk zijn ze zo met de wereld bezig en met zichzelf. In de meeste gevallen zijn het meer met eigen belangen bezig. Ja. En dan doen ze soms dingen, zeggen ze soms dingen, waardoor de gemeenschap soms
foute keuzes Ja. durft te maken of dient te bakken. Ja, helaas. Ja. Helaas. Ja. Goed, nou, fijn je even gesproken te hebben. Je gaat... Ik ga pas 3 juli weg. Oh, oké. Dus 3 juli voor 3 weken, Dus- een beetje een oriëntatievakantie. En dan, maar je bent tot die tijd, mensen kunnen nog tot die tijd gewoon bij je binnen. Ja. En als ik weg ga, dan gooi ik mijn winkel nooit dicht. Oh, oké, Dus ik dat zet is, altijd een vervanger. Oké, Het is altijd een vervanger. je weet het. Ja. Oké dan. Hey, dankjewel. Graag gedaan. En nog mensen die je wil groeten? Ik kom eraan in Suriname, dus ik denk dat het een hele leuke vakantie gaat worden. En dat ik heel veel mensen daar zo zal ontmoeten, die ik misschien lang niet heb gezien. Maar ik doe ze toch alvast de groeten. En heel veel gezondheid, want dat is het meest belangrijkste vandaag aan de dag, wereld waar we in leven. En we zien elkaar gauw. En ik kom lekker daar in Suriname voor die 3 weken. Oké dan. Ja. Dankjewel. Graag gedaan. Goed gesprek. Abo. dan. Zeker. Goedemiddag. Goedemiddag. En wij zijn hierbij. Moreno Fonseca. Maar ik ga zo meteen draaien bij Radio Comacandra. Oké. Yes. Je bent DJ ook. DJ, ja. Oké. Ja. Yes. Hey, en ik heb begrepen dat je net uit Suriname terug bent. Ik ben 1 april weggegaan, was geen grap, hè. En even kijken, 20 april ben ik teruggekomen. Ja, ik zit met mijn werk, hè. Nou ja. Meestal wil ik 6 weken blijven, maar ja, in de zorg. Dan moet je mensen gaan vragen, mag ik alsjeblieft nog een paar weken vrij? Minule biggies, maar. Nou ja. Ik was zo lang blij met die 3 weken. Dus. Nee, is goed. Lekker toch? En Heerlijk. En hoe was het in Suriname? Suriname zelf is lekker, alleen ja, ze moeten nog veel aan het land doen. In de stad, binnenstad vooral, hè. Binnenland? Nee, in de stad, zelf? Ja, weet je, hoe heet het daar zo? Ja, ik ben 60 jaar hier, dus ik weet echt niet veel over Suriname. Wat ze hebben over Van Dijk en dat soort dingen. Oh. Maar ik vind de stad is een beetje verpauperd. Ja. Ja. Er zijn toch wel projecten. Ik ben vorig jaar geweest en toen waren daar gewoon grote renovatieprojecten aan de hand. Ja, Waterkant is wel mooi geworden. Waterkant is ontzettend opgeknapt. Ja, en daarvoor ben ik gaan kijken ook. Ik heb ook filmpjes gemaakt en Ja, zo. ja. Ja. Ik ben gegaan voor, hoe heet het, wat had je daar destijds? Die wandelmars. Ik doe elk jaar mee. Oh, oké. Maar afgelopen jaar ben ik als surprise voor mijn neefs en nichts naar Suriname gegaan. Dus ik kon niks regelen. Nou ja. Maar ik heb zelf gefilmd. Je hebt zelf. Ja, Oké. voor TV West. West en omstreken. Oké. Ja. En dat wordt uitgezonden? Is het al uitgezonden? Is al uitgezonden, ja. Ik heb een kleine reportage gemaakt en wat ze doen en dat we het elk jaar wandelmars hebben. Hun hebben hier die 4-daagse Ja. en bij ons is wandelmars. Wandelmars, oké. Ja. En wat is het mooiste wat je hebt gezien in Suriname afgelopen april? Afgelopen april, ja, ik denk meer Waterkant. Waterkant. Ja, alleen ze moeten het netjes houden, weet je. Ik bedoel, er is een toilet. Ja. Het is echt heel mooi geworden, maar er zijn prullenbakken, maar toch gooien mensen dingen ernaast. Ja. Dus een beetje discipline moet echt komen in het land. Ja. Ja. En Ja. tegenover de Palmertuin heb je nu zo'n mooi paviljoen. Oh ja, waar dat heet kunstenaars zitten. Wakapassi. Wakapassi of Bakap. Ik zei iedere keer Bakapassi, maar mijn neef zei eens Wakapassi. Ja, maar het is een heel klein stukje Het is een heel eigenlijk. kort stukje, ja. Ja, maar het is wel heel mooi. Ja, dan kunnen kunstenaars hebben hun werk uitgestald. Klopt, En er klopt. zijn koffietentjes gekomen. Ook ja, en ze hebben van alles daar. Dat is ook heel leuk. Wel heel klein, maar wel Het is leuk. heel klein, maar ja, het is een begin. Hè. Ik bedoel, Klopt. het kan uitgroeien tot. Het is nu een begin. En ik vind dat het een goed initiatief is. Ja, vind ik ook. Want kunstenaars krijgen de kans om hun werk te etaleren. En mensen zien het. En men ontdekt ineens Surinaamse kunstenaars. Ja, maar het is in de avond ook gezellig daar. Het is ook gezellig. Ja, vanavond. ja, je kan daar... ja, er is wel eens muziek en het Ja. is wel leuk daar in de avond. Als je niks te doen hebt, ga je gewoon even daar chillen. Oké. Dus En, dat. en bevalt Suriname helemaal? Of zijn er dingen die je niet, waarvan je, heb je niet fronsen? Ik vind, het is een beetje vuil. Weet je, bij Waterkant, ook als je helemaal bakken van Waterkant gaat, allemaal plastic flessen, dat soort dingen. Kunnen ze jongeren niet aanzetten om iets te doen, weet je, met van die prikdingen en zo?
Dat is het enige wat ik... Ja, dus kunt mensen ook vragen hun plastic flesje niet op straat weg te gooien. Ja, maar daar hebben ze geen statiegeld. Nee, maar dan nog. Ja, maar het is lekker makkelijk zo, toch? Ja, maar Even weggooien. Het is je eigen huis. Je gaat je eigen huis niet vervuilen. Maar dat vind ik ook, dat denk ik ook. Van, doe je dat thuis ook? Ja. Dus, ja. Suriname is leuk. Het enige waar ik me aan heb, beetje heb geërgerd zijn de Chinese winkels. Ze zijn niet klantvriendelijk. Nee? Nee, ze willen wel. Ik kreeg, je komt binnen. De meesten kunnen geen Surinaams. Vooral die jongeren die er nu zijn. Ja? Je vraagt iets, ze doen zo met de hoofd, ze roepen iemand om je te... Kijk, ik vind van deze mensen moeten ook een inburgeringcursus doen. Ja. Want je wil wel mijn SRD, maar je spreekt mijn taal niet. Ja, ja. Dus dat vind ik wel een beetje, ja... Ja, ja. Goeie keuze, goede woordkeuze. Inburgering. Ja, dat hebben ze echt. Ze zijn helemaal niet klantvriendelijk. Nee. Kijk, ik woon hier al 60 jaar. Ja. Snap je? Ik bedoel, als jij je klanten wil behouden, wees dan klantvriendelijk. Of als wij als Blakkema in de winkel komen, dan gaan ze kijken wat we... Vorige keer kwam ik in de winkel, stond één op een kist. Om te kijken wat wij allemaal deden. Toen had ik zoiets van, ja, dit is toch niet leuk in je eigen land zo behandeld worden. Nee, dat is niet Ja. netjes. Nee, dat is... En ik had het over dat item en een week daarna had Hellemijn als het erover. Hetzelfde item over de Chinezen, dat ze inburgering moeten leren en een beetje klantvriendelijk moeten zijn. Misschien is dat een hint voor de regering. Ja, ik hoop mevrouw Simons, alstublieft, wilt u er iets aan doen? Ja. Want het is voor ons ook niet leuk, weet je. Ik bedoel van, je wil het land spekken, Ja. je wil je land opbouwen. Maar als mensen zo doen, dan denk je van, nou, ik heb geen zin om mijn geld hier aan uit te geven. Maar ja, zijn er alternatieven? Want voor zover ik begrepen heb, Ja, zijn de inburgering. Chinezen, die hebben behoorlijk de middenstand overgenomen. Behoorlijk. Maar echt op een manier dat ik denk van, hoe komen jullie aan zoveel geld? Nou, wat ik denk, wat ik zie, misschien nemen ze het wel beetje bij beetje over het land. Dat is wat er aan de hand is. Ja, want ze hebben al hele stukken, zie je een bord verboden terrein, weet je, privé, denk ik wel, oké. Ja. Nee, maar ik denk ook van, er zijn zoveel Chinese rijke families, dat ik me afvraag, is het wel eigen geld? Nee, ik denk het niet. Want het is een wilde gedachte, maar wanneer jij goedkoop geld kunt lenen van de regering en jij hoeft daar een lage rente tegenover af te dragen, Dat is dan heb jij gebeurd. een financieel voordeel Klopt. ten opzichte van mensen die minder te besteden hebben. En die makkelijker weg te concurreren zijn met het geld wat je geleend hebt. Want als ik naar de middenstand in Suriname kijk, ik zie weinig Creoolse winkels Ja. Maar Echt? geven ze dat geld terug? aan de Aan voor wie ze het geleend Ja, hebben? natuurlijk. De Chinese staat. Nee, want ik zag vorige keer een soort discussie van... en toen zei die Chinezen, die mevrouw zei, ja, we moeten dat geld terug. Toen zei die Chinees, nee, want dat is dat geld wat jullie van ons hadden geleend. En wie heeft wie wat geleend? Want nu ben ik even... Ja, het was, ik weet niet, het was een soort discussie, het was een dame. Ik weet niet precies, want politiek is Ja? niet mijn ding. Nee, maar de winkelier had geld geleend van wie? Van de staat, het Van was de geen staat. winkel. Van was, Suriname of van de Chinese staat? Nee, hun hadden van Suriname geleend. Dus de Chinezen... Of Chinees of omgekeerd. In ieder geval, maar hij zei, ja, jullie krijgen dat geld niet terug. Is geld dat jullie van ons hadden geleend. Het was een hele rare. Ik dacht, oké, hoe gaan wij dat terugbetalen als je het al niet hebt? Want het is... Om het even specifiek te maken... Ja, is een tijdje geleden al, hoor. Dat was een hele tijd geleden al. Toevallig, want ik hou niet van... Nou ja. ja. Nee, maar het valt mij namelijk op. Dat al die Creoolse winkels zijn weg. Er zijn nog wel Hindustaanse winkels. Ook, maar er is geen ene Creool. Misschien in het binnenland. In het binnenland. Eén keer. Weet je waar ik het heb gezien? In Klaaskreek. Oké. Er was één meneer, gewoon een Creoolse man. Ik was zo trots. Ja, bij Rijsdijk zit ook een winkeltje aan zo'n weg binnen. Ja. Waar ook een Creoolse winkel zit. Maar niet aan de hoofdweg. Aan de hoofdweg, aan de Indira Gandhiweg. Niet. Alleen maar Hindustanen en Chinezen. Ja, klopt. Maar overal, hoor. Maar dat is toch opvallend? Want Vredenburg ook. Als je, hoe heet die passie daar van Vredenburg?
Je ziet geen ene, dus van alles is eigenlijk van de Chinezen. Dus En Kirpelani dan? dat is van de Hindustanen, toch? Oké. Voor zover ik weet. Ik vraag me af, hoe kan dat eigenlijk? Er is geen controle op. Want er is niemand die in de gaten houdt of kartelvorming plaatsvindt, of dat mensen elkaar steunen, of dat er buitenlandse geld binnenkomt, of dat daar een rol speelt. Ik heb daar geen zicht op, maar het valt me wel op dat Chinezen de boel overnemen. Ja, ja. Dus, en als je zelf er naartoe gaat, dan ga je het zelf zien. Ja, ik ben er vorig jaar geweest en het viel mij ook op. Het viel mij op. Want Klopt. Ik dacht echt van, oké, wacht even, wat gebeurt hier? De bakkers, winkeliers, de supermarkten, de restaurants, alles. Kleding, Ja. restaurant. Ze bouwen grote malls, bouwen ze. En ik denk, maar waarom bouwen ze ook een grote malls? Voor wie? En ik ben 6 jaar geleden geweest en toen was die Marie-Traite Mall, Ja. die was toen aan het verbouwen. Zouden ze verbouwen, mensen moesten daar weg. Gaan nu nog steeds, is die Marie-Traite Mall hetzelfde. Er is niks aan gedaan. Nee? Niks. Na 6 jaar, ik denk, oké, misschien hebben ze het opgebouwd al. Is nog precies hetzelfde. Ja. Ik ken het niet, ik ben er niet... Is die Marie-Traite? Marie-Traite 4 volgens mij. Ja. Dat vind ik wel jammer. Maar Suriname blijft leuk. Ja, Ondanks sowieso. Het is mijn geboorteland, maakt mij niet uit. Want daar wil ik eigenlijk ook gaan wonen. Ja. Al moet ik in een hutje... Nee, Suriname is echt... Ja, Suriname is lekker. We zijn rijk. Ja. Medicijnen. Ja. Ons bos is medicijnen, Ja. weet je. Dus, de farmaceutische industrie gaat daar dingen halen. Ja. En heb je niet gemerkt, die mensen, ik vertrek, die gaat dat daar openen. Heel veel Nederlanders vertrekken nu, hè, naar Suriname. Ja. Als ze dit of dat openen. Ja. Dus, Nou, ik vind ook dat wij maar wat moeten gaan doen. Oh, maar er wordt hard gewerkt, hoor. Aan plannen. Ja, klopt. Ik kwam een jongere vriend van me tegen en die is daar ook bezig met zijn eigen onderneming. Ja. Dus daar was ik wel trots op. Dus er is beweging. Ja, moet wel, joh. Ja, joh. Het is zo'n mooi land, er is zoveel te krijgen, dus. En ik kan gewoon landen. Wat zei je? Ik kon gewoon landen. Ja. Vliegverkeer was gewoon... Nee, vlieg was goed, hoor. Ja, de vlucht was goed? Tijdens, toen we terugkwamen, hebben we uren op onze koffers moeten wachten. Op Schiphol? Op Schiphol. En wat was daar de oorzaak van? Nou, eerst was het technische gedeelte en toen ze kregen de deur in, iedere keer een andere smoesje. Ja. Hoe lang heeft het geduurd? 4 uur. Ik was, hoe laat? 11 uur was ik geland, pas om 3, maar ik dacht bij mezelf, ik ga niet weg zonder mijn koffer. Ik ben gekomen met mijn koffer, ik ga met mijn koffer weg. Ja, maar ik vraag me af, want iedereen SLM dit, SLM dat. Maar volgens mij worden die koffers door een andere maatschappij eruit gehaald. Denk ik, hoor. Op Schiphol? Op Schiphol. Ja, volgens mij, natuurlijk. Dat is toch goed door Schiphol. Ja, maar kijk, en dan beginnen die mensen gelijk, ja, SLM dit, niet bakken, bla bla bla. Dan denk ik van, het is een andere firma, jullie moeten bij Schiphol gaan klagen en niet bij SLM. Ja. Maar ik vind, ze geven SLM te veel zwarte naam. Ja. Terwijl het niet nodig is. Negatieve publiciteit. Ja. Dus ik heb het idee van, ja, wat willen jullie nou? Willen jullie dat die helemaal failliet gaat? En dat je uitgeleverd bent aan KLM? Nou, ik zeg het je eerlijk, ik heb nog nooit met KLM gevlogen. Nee? Nee, dat is niet mijn ding. Okay. Nee, sorry, ik hou daar niet van. Nee, dat kan, doe, ja. Ja, ik wil gewoon mijn eigen mensen sponsoren en mijn eigen ding. Ja. Maar KLM heeft ook vertraging. Natuurlijk heeft KLM vertraging. Maar daar hoor je niks van, daar pikken ze. En natuurlijk vliegt KLM ook op andere bestemmingen, omdat er niet geland kan worden op Zanderij. Natuurlijk, iedereen heeft er last van. Maar niet geland op Zanderij sinds wanneer? Oh, we hebben dat niet meegekregen? Nee. Dat de luchtverkeersleiders die waren in staking. Oh, dat ze die omweg moesten maken. En dat ze ommetje moesten maken en niemand wist waar. Naar Frans-Guyana geloof ik. Frans-Guyana. Ja, ik had zoiets gehoord. Is dat, door van alle kanten... Er was staking in Suriname? Ja, staking. Loonsverhoging. Maar ja, er zijn weinig luchtverkeersleiders. Klopt, heel weinig. Ja. Dat is wel zonde, hoor. Dankjewel voor dit gesprek. Graag heel gedaan. Fijn. Heb zometeen een hele fijne
uitzending. Dankjewel. En Ik ga zo meteen draaien op Comacandra. luister allemaal even naar Comacandra. Dankjewel. Ik ga ook zo reclame maken. Oké. Zeg nog even gedag tegen mensen. Dag mensen, ik ben Moreno Fonseca. Heel veel mensen hier in Rotterdam kennen me wel. Doei doei. Goedemiddag dames en heren, dit was Cultura TV voor deze dag. We zijn aan het einde gekomen. Ik hoop dat u ervan heeft genoten, van de verhalen die de mensen vertellen. U kunt lid worden, u weet het. Als u nog geen lid bent, like, subscribe en join the club. Ja? Of je kunt natuurlijk altijd even lid worden van Cultura TV. Want met u als abonnee groeien wij. En doet u mee. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Wil jij werken in de zorg? Aina Zorg staat voor persoonlijke zorg zoals het hoort. Ben je maatschappelijk betrokken? Heb je empathie en een goed luisterend oor? Neem dan snel contact met ons op. Voor meer informatie bezoek onze site ainazorg.nl met AI en A. Dan maken we snel een afspraak. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.culturu.com for the generation then.